Nou, toen ik de eerste keer iets kreeg, heb ik gelijk naar collega Wieberen van Haga geappt van hey, zeg even tegen je mensen dat ze hiermee stoppen. En dan zegt hij ook, oh, dit is niet netjes, sorry, zo gaan we niet met elkaar om. Ja, de dag daarna werd het alleen maar erger. Dus ik heb hem wel weer laten weten, hier lijkt wat georganiseerd achter te zitten. En ja, dit zijn gewoon borden, die hebben we gehuurd. En het is gewoon nat dan, het is gewoon niet netjes als je daar overheen gaat plakken. Wij weten dat bijna zeker dat het onze vrijwilligers niet zijn. Maar wij keuren dit ten zeerste af. Dit is niet de manier waarop campagne gevoerd moet worden. Wij instrueren onze vrijwilligers altijd om dit niet te doen. En wij hopen ook dat andere partijen dit ook bij hun mensen doen. Kan je bij het CDA niet online een poster bestellen zomaar? Ja, zeker, maar dan moet je wel achterlaten wie je bent en waar je woont. Ja, en zo kun je achterhalen, zegt u, wie dat is geweest. Absoluut. En onze vrijwilligers, kijk, wij staan ook in die maatschappij. Hè? Wij weten, onze afdelingen weten waar mensen campagne voeren en wie dat doen. Ja, zoals ik zei, onze posters zijn gewoon beschikbaar bij onze online webshop. We hebben geen controle over wie die bestelt, dus het kan ook gewoon een actie uit andere hand zijn. Moet dat misschien aangepast worden? Moeten misschien die posters niet meer zo makkelijk te verkrijgen zijn, dat mensen ze zomaar wild kunnen wegplakken en andere partijen schaden? Nou, wij zijn niet echt voor het verbieden of privacy schenden om meteen op te zoeken wie wat heeft besteld. Dat moet altijd gewoon kunnen en makkelijk en laagdrempelig zijn. Dat is natuurlijk onzin. Er zijn teams die geven die posters uit. En als je niet weet aan wie je posters zomaar weggeeft, dan moet je je organisatie beter organiseren. Ik weet wie posters van mij hebben. Van mij zijn heel veel posters in Limburg verspreid en er worden er elke dag nog meer verspreid. En als ze ergens verkeerd verplakt zijn in een bepaalde gemeente, kunnen wij precies in ons team zien wie dat heeft gedaan. Dus we hebben het slecht georganiseerd en ontlopen hun verantwoordelijkheid dat ze over ons eigendom van het CDA Limburg gewoon heen plakken. En dat soort nepverantwoordelijkheid heeft Nederland niks aan, Limburg niks aan en is ook niet netjes.